En die begroting ligt eigenlijk al meer dan een half jaar bij de Staten, bij het parlement en is tot dusverre niet behandeld. En waarom vinden wij dat nou een probleem? Wij vinden dat een probleem omdat straks het land dan niet meer nieuwe leningen kan afsluiten, niet meer nieuwe contracten kan sluiten. En dat is toch wel echt, daardoor wordt het land dan belemmerd. En wij hebben aangegeven, behandel nu deze begroting die nu voor ligt. Daar zit niet zoveel nieuw beleid in, dat heeft de vorige regering eigenlijk al op die manier gepresenteerd. En we snappen heel goed dat als er straks een nieuwe regering komt, die ook nieuw beleid wil laten zien, dat heeft dan natuurlijk ook financiële consequenties. Maar dat kan je dan met een, wat wij dan in het jargon heet dat een nota van wijziging, dus een verandering op het budget, kan je dat gewoon weer netjes aan de Staten presenteren. Jullie maken ook zorgen voor dat de jaarrekeningen niet volledig zijn door de eerdere regering. Ja, nee, de jaarrekeningen die lopen achter. Die zijn de laatste, meest recente jaarrekening die nu is gepresenteerd, die dateert van 2019. En daar zijn door de Rekenkamer best wel kritische kanttekeningen bij geplaatst. Dus er moeten echt nog wel behoorlijke stappen worden gezet om dat financieel beheer te verbeteren. En ook te zorgen dat er een inhaalslag gaat plaatsvinden met die jaarrekeningen. Want je wil, net zoals het thuis is, dat het huishoudboekje wel op orde is. En dan wil je ook weten hoe je je vorige maand hebt afgesloten en of er centjes over waren of niet. En dus dat moet eigenlijk nog gewoon goed gebeuren. Het is niet zo dat de cijfers nog misschien fictief zijn, of jullie de cijfers niet geloven in de cijfers dat het ministerie van Financiën jullie presenteert? Als wij kijken naar de begroting en wat er ook aan realisatie is gepresenteerd, dan denken wij dat dat grosso modo wel klopt. Dus die grote overschotten, 4% van het BBP, wat nu over het afgelopen jaar is gerealiseerd, dat geloven wij wel. En tegelijkertijd moet er nog wel gewerkt worden aan de verbetering van de kwaliteit van het huishoudboekje. Om nog meer precies te weten dat het allemaal in orde is. Nou, de brief aan de Rijksminister, dat was eigenlijk geen instructie of zouden we zeggen, aanwijzing om aan het parlement te geven? Nee, wij hebben wel gevraagd, we hebben dus aan de Rijksministerraad laten weten dat die begroting nog steeds niet vastgesteld is en dat het echt wel belangrijk is vanwege het feit dat anders het land ook echt in de mogelijkheden beperkt wordt, dat die begroting wordt vastgesteld. En daarover hebben we ook een brief aan de Staten geschreven. En we waren vanochtend in de Staten en hebben nog eens een keer aangegeven hoe belangrijk het uiteindelijk is dat die begroting aangenomen gaat worden. En in de Rijksministerraad vandaag is besloten om ook vanuit de Rijksministerraad een brief aan Aruba te sturen, om ook nog eens te onderstrepen hoe belangrijk het is dat die begroting aanvaard gaat worden. En als het niet gebeurt, dan wat gaat de CFT doen? Wij hebben uiteindelijk de mogelijkheid om weer opnieuw te escaleren naar de Rijksministerraad. En wat er in het uiterste geval kan gebeuren is dat de Rijksministerraad een aanwijzing geeft aan het land. Maar zover willen we het natuurlijk allemaal niet laten komen. Het gaat erom dat nu inderdaad echt wordt gekeken. Die begroting kan aanvaard worden. Een nieuwe regering kan zorgen dat er met wijzigingsvoorstellen die begroting weer wordt aangepast. En dan heb je met elkaar een ordentelijk proces wat voor iedereen goed is. En je wil niet in dit soort lastige discussies met elkaar komen. En dat hoeft ook helemaal niet. Ja. Jullie maken zich zorgen dat de formatie van de nieuwe regering nog een beetje duurt? Nou, dat zal nog wel de nodige tijd duren. Ik weet dat men nog ook inhoudelijk aan het discussiëren is. Nu loopt de screening ook van kandidaat bewindslieden. Maar op zich hoeft dat proces van de begroting dus eigenlijk niet in de weg te zitten. Omdat die oude begroting kan gewoon vastgesteld worden. Je kan alles nog wel regelen met een suppletoire begroting. Exact. Ja, dat is precies wat ik zeg met die nota van wijziging. Kan gewoon het nieuwe beleid, dat zal sowieso moeten gebeuren. Het kan dan vertaald worden ook in financiële begrotingsconsequenties. En dan is het ook echt iets, de aangepaste begroting, iets van de nieuwe regering. Ga ervan uit dat de parlement en staten gaat instemmen met jullie sollicitatie, dat gewoon om deze te onderhandelen voor de 31 maart. Ik proefde toen we in de Staten waren daar ook wel steun voor dat men ook ziet dat het belangrijk is dat dit nu gebeurt. Nogmaals, omdat er anders geen nieuwe financiële verplichtingen kunnen worden aangegaan. En dat is toch wel heel erg problematisch. Ja. Nou, en nog daarnaast kan het ertoe leiden dat dat heet dan de rating agencies, dus organisaties die kijken naar hoe financieel solide is een land. En dat kan daar ook een negatieve invloed op hebben, want er is geen begroting. Men kan dan denken, hoe stevig is Aruba nou in zijn financieel beleid?
En dan kan het toe leiden dat men die rating dan negatiever maakt. Wat er weer toe leidt dat als er dan een lening wordt aangegaan door Aruba, men hogere rente moet betalen. Dat is natuurlijk niet wat je wilt. Ja.